En ja, als een soort van wonder heb ik mezelf weer helemaal teruggevonden. We've been told we cannot dance, forbidden to connect this way, victims of circumstance. We stayed indoors, hidden, dreaming of this day. It's almost time to dance. Look around. Ja, Willem, na 2 jaar is het eindelijk zover. Headhunters komt met een nieuwe soloplaat. Die is deze week uitgebracht. En het is nu ook echt time to dance again. Wat is de gedachte achter deze track, Headhunters? Ja, het is de zoveelste return of Headhunters. De gedachte achter deze track is natuurlijk in de eerste instantie gewoon heel obvious. Als je naar de tekst luistert. Ik bedoel, we hebben met z'n allen natuurlijk heel lang stilgezeten. En ja, zonder echt de pandemie te benoemen, gaat het er natuurlijk wel over. Over het ja, weer bij elkaar komen na een lange tijd ja, opgesloten te hebben gezeten in die zin, zeg maar. It's time to dance again. We kunnen wel stellen dat Time to Dance Again een nieuw eikpunt is in jouw carrière. 100%. En dat heeft ook alles te maken met ja, de periode van het thuiszitten. Wat voor mij echt heel veel teweeg heeft gebracht. Ook in ja, een soort van hoe noem je dat? Introspectie, zeg maar. Mm-hmm. Veel gereflecteerd en door allerlei processen heen gegaan, waardoor ik ja, nu eindelijk een soort van voor mezelf een nieuw hoofdstuk kan openen, zeg maar. Ik zag op het podium op Defcon, daar heb je natuurlijk Time to Dance Again al gedraaid. Ik zag ook een foto voorbij komen van Tomorrowland, waar echt de passie er weer van afstraalt. Ja. Je ziet het aan alles. Merk je dat zelf ook? Even Legends opgegeven dagen laten. Foutje gemaakt. Oh kut, ik heb een foutje gemaakt. Ja, nee, dat klopt. Ik heb er weer plezier in. En dat heeft natuurlijk alles te maken met het simpele feit dat ik nieuwe muziek heb. Dat maakt het op. Het is een synergie tussen in de studio en het optreden. Die twee gaan hand in hand. En als er een van de twee ja, mist, dan heeft dat heel veel invloed op de ander. Als ik niet optreed, dan ja, mis ik context voor mijn muziek. Wat natuurlijk heel erg tijdens corona zo was. En als ik niet in de studio lekker ga, dan sta ik met een heel dubbel gevoel op het podium. Omdat ik toch, ja, nieuwe muziek draaien is natuurlijk altijd heel erg leuk en spannend. En dat mis je dan gewoon heel erg. En ik voel me ook, ik heb me ook best wel gewoon lange tijd gewoon, ja, bijna een soort schuldig gevoel daarover of zo. Van ja, je wil iets brengen naar de mensen en als het dan er niet is, dan denk je van nou, als ik jullie was, dan zou ik niet naar mijn optreden komen, zeg maar. Voel je dan af en toe. It's time to dance again. Waar ik zeg maar eerst toen corona begon heel erg opgelucht was omdat ik eigenlijk net uit een burn-out kwam. Ben ik daarna in een periode gekomen van heel erg reflecteren op mezelf. En ben ik ja, een beetje naar mezelf een stapje terug gedaan, naar mezelf gaan kijken. Want er waren een aantal dingen waar ik gewoon heel erg mee zat, kwam ik achter. En één daarvan was dat ik heel erg een haat-liefde verhouding had met muziek maken. Ja, toen kwam ik toch best wel in een soort van existentiële crisis terecht. Van ja, als ik geen muziek maak, van wie ben ik dan? Wat blijft er dan eigenlijk van mij over? Dus ik ben daar heel veel over na gaan denken en mezelf ook de vraag gaan stellen van, ja, vind ik het nog wel leuk? Misschien vond ik het gewoon niet leuk meer, dacht ik wel. En ik kon echt geen antwoord op die vraag geven. Uiteindelijk ja, ben ik er dus uitgekomen. Ik bedoel, je ziet nu alle muziek natuurlijk. En ben ik erachter gekomen dat ik het echt geweldig vind. Maar als iets niet lukt, dan is het ook niet meer leuk op een gegeven moment natuurlijk. En ja, als een soort van wonder heb ik mezelf weer helemaal teruggevonden. Maar echt gewoon op een manier waarop ik denk van, ik had nooit verwacht dat ik dit nog terug zou vinden, zeg maar. Echt weer zoals in de beginfase van mijn carrière. Dat enthousiasme, echt dat ik gewoon 's ochtends wakker word en dat ik echt gewoon niks liever wil dan naar de studio en muziek wil maken. En dan om terug te komen op Time to Dance Again, dat is wel grappig, want de extended mix, de lange versie heet de Arena Mix.
In plaats van extended. En dat is ten eerste omdat het een soort van, ik voelde gewoon een arena gevoel van een groot gevoel. Maar ten tweede is het ook omdat ik las een stukje in een boek over hoe het is om een soort van in het publieke oog te staan. En die vrouw die vertelde van, Brené Brown was dat trouwens, van als jij een creatieveling bent, dan is het natuurlijk heel persoonlijk, je geeft iets van jezelf aan de wereld. En dan zij noemde dat, je bent the man in the arena. Dus jij staat in de arena en alle ogen zijn op jou gericht. En mensen hebben allemaal mening over en zo, alleen jij staat daar wel. Jij bent dapper genoeg om daar te gaan staan en om alles te incasseren wat er op je afkomt. Zonder dat je daar per se, weet je wel, iets tegen terug kan doen. Dus, en dat gaf me een soort van heel erg powergevoel of zo. Van, ja, je doet het gewoon wel eventjes. Je stelt je enorm kwetsbaar op als je creatief werk levert en ja, iets zo persoonlijks de wereld inbrengt. Dus dat is een beetje de dubbele betekenis van die arena mix, zeg maar. Ik wil eigenlijk gewoon nog wel eventjes kwijt aan de mensen die dit zien. Dat ik heel dankbaar ben dat ze me nooit vergeten zijn. Dat we zo'n mooie, blijkbaar zulke krachtige herinneringen samen hebben. Dat die gewoon voort blijven bestaan. En dat ze er nog steeds zijn. En dat ik echt dat ik heel blij ben dat ik weer zo actief deel uit aan het maken ben van deze prachtige scene die we hebben. En dat ik er echt onwijs veel zin in heb en dat ik er echt met hart en ziel in zit. Dus dat wil ik toch eventjes even uitgesproken hebben. Ja. Ik kan wel gaan vissen naar een Project One album, maar volgens mij is daar alles mee gezegd. Een Project One album. Nou, wat betreft Project One, ik kan je wel zeggen dat, het maakt toch niet meer uit wat ik zeg, mensen nemen het toch niet serieus. Er zijn wel gesprekken gaande en we hebben op dit moment een datum staan. Dus dat is wel gewoon, dat is wel de eerste keer, dus er gebeurt wel iets op dit moment. Ja.